Goedemiddag Marlies. Ja, goedemiddag. Of wel, goedemorgen. Daar is het bijna 9 uur, denk ik. En hier is bijna 3 uur in de namiddag. Ik ben net teruggekomen van mijn les. Ja, zie je mijn uniform? Zie je? Zo wit, hè? Ja. En vandaag was de laatste les van dit semester. Volgende week heb ik weer al examen van 6 vakken. Dus ja, ik moet veel studeren, weer al de hele tijd studeren. Want van de overstroming van vorig jaar wordt het semester heel verkort. En ja. Daarom heb ik weer al volgende week examen. Ja, je vroeg op Facebook alles goed met mij gaat. Ik ben een beetje ziek geweest, maar nu het is ja, genezen. En voor de rest is het oké. Heel ja, prima, denk ik. Voor de familie, vrienden, alles hier goed. Alleen dat ik je zoveel mist. En ja, alles goed met jou. In het Varenburgje dit jaar heeft het veel gesneeuwd, heb ik gehoord. Ja, goed zorgen voor jezelf. En we komen nog op Skype binnenkort, hè? Oké? Ik mis je. Ja. Sorry. Oké. Dat is chocolade van Japan. Dat is nu chocolade geïmporteerd. Wist je wat? Want de fabriek in Thailand is gesloten van de overstroming. Dus dit snoepje, een van mijn favorieten, is geïmporteerd van Japan. Maar toch, Belgische chocolade is veel beter, hè? Oké. Ja, alles goed met jou. Laat me eens horen. Ik mis je heel erg. En ja. Eigenlijk wil ik Thais liedje voor jou zingen. Met mijn gitaartje. Misschien volgende keer. Want ik moet nog een beetje oefening doen. Ja, en ik weet niet. Ik mis je, ik mis je. คิดถึงนะตาดา